Ik ben een beetje Henny Huisman, weet je wel? Ja. Ik heb ook in mijn achterhoofd surprise, surprise. Ja, ik raak ongelooflijk van de wijs, raak ik. Ja. Zo voelt het ook een beetje. Henny Huisman. Henny Huisman. Snuitje. Henny Huisman. Snuitje. Geef mij maar een snuit. Nee, ons zo weiter. Voor de mensen thuis. Ze zijn nu in Kolm. Daar gaan ze iemand verrassen met een oliebollenpakket. Die zijn opgegeven door andere mensen die zeggen van nou, die hebben het verdiend. En volgens mij is Hendrikje nou vlak in de buurt. Ja, we zijn er. We zijn er. Ja, we zijn er. Dit is echt een heel leuk huis met een schitterende kerstkrans. Kerstkrans. Ja. Nou, neem maar een stukje mee dan. Lekker. Nou, deze wil je niet. Die is van plastic. Oké. Met cadeautjes eraan. De urbanen zou zeggen plastiek. Zo plastic. Hey, ze wel een hele mooie ouderwetse bel. Ja, goeiedag. Meneer Bosgraaf. Ja. Jo bent Bosgraaf? Ja, ik ben Bosgraaf. Nou, meneer Bosgraaf, ik kom hier met een prachtig oliebollenpakket voor jou. Nee. Ja. Jongen. Ik jou het jou even, want het is zwier. We hebben dat nog te danken. Nou, Jo wil ik daar weten wat te danken is. Ja. Nou, wij hebben lietse vogeltjes die van alles flusteren. En die hebben ons verteld dat Jo en jouw vrouw, Joop en Trukke Bosgraaf in Kolm hebben het hoor. Ja. Dat je mensen binnen die mij hart en ziel inzetten van de mijn mensen. Klopt dat? Oh, ja, dat doen regelmatig wel wat van nooien, maar zei ze. De boervrouw? Ja. Daar ben je helemaal voor in het spier? Ja, toch wel, ja. Aan de andere kant, dat zei. Dat is 86 keer. Ja, Joozelf ben ik al geen nachtje meer. Nee, maar ik ben nog wat jonger dan 86. Nou ja, en ik heb begrepen, dwarsbelang, verenigingen, orenmeesken. Ja, altijd inzetten, ja. Nou, en dat vonden we, dat had een oliebollenpakket verzinnen. Dat is een prachtig oliebollenpakket van bakker Eddie de Jong. Wat zei je? Een prachtig oliebollenpakket van bakker Eddie de Jong. Ja. Dus, had je wat meesken, weet je het met delen kennen? Jawel, ja. Jawel. We hebben nou wat familie hier. En dus hebben we gezamenlijk die ballen en die appelflap met zult het eruit. Ze hebben gezamenlijk even op, meisje. Nou, en dat jouw naam zus ik dan nog even naar de boervrouw van 80 brengen, dat wordt vast wel regelen. Ze even doen. Maar waar heb ik dit nog aan te danken? Daar kom je van. Wij komen, oh ja, dat is natuurlijk ook wel belangrijk. Ja. Wij zijn van RTV NOF. Ja. De streekomroep voor Dongerendeel, Dantemerdeel en Kolmeloon. En we gaan de zogenaamde Paradise FM Marathon. Ja. Dat is een weeklang feest op de radio. Ja. En nou ben je uw feestvarken. Dat is geweldig. Ja, dat dacht ik ook. Dit is een onverwachte verrassing voor ons. Ja. Nou, ik doe steeds geniet ervan. Wil je nog wat zien de meesten zeggen? Nog even de wensken, maar bouw vast wat komen hier. Voor elke keer de beste wensken van 2014. En ik hoop dat het beter hier wordt dan 2013. En goed op me passen mij hoor. Dan komt het helemaal goed, hartelijk.